Dit was dus de vergaderzaal. Dit is de wietplantage. Oh, laat het de politie maar niet horen, jongens. Laat het de politie maar niet horen. Oeh, kijk eens aan. Wauw. Dat is wel heel gaaf, zeg. Een zieke dam, inderdaad. Wauw. Ik ben echt heel benieuwd wat dit cadeau is. Wij gaan even kijken. 3, 2, 1. Yo mensen, welkom bij een nieuwe video hier op het kanaal Floris. Laat ons een like achter. En ben jij nog niet geabonneerd op mijn kanaal? Ben je zeker op mijn kanaal voor meer video's. En vandaag gaan wij een rondleiding krijgen in Eritrea en Oeganda. En dat zijn landen heel dicht bij Ethiopië. En Jasper, oftewel I Can Fight Hacker, gaat de rondleiding geven. Ik ben een tijdje niet in Planetcraft geweest of in Ethiopië geweest. Mensen zeiden in de comments ook van, ja Floris, hé, hey, dat is gezellig. Oké, wacht, doe even mijn armor aan. Floris, je doet helemaal niks. Hallo. Er zijn heel veel mensen van Ethiopië zijn online. Oké, we gaan er binnen. Tik, tik. Zo, dit ziet er wel heel intimiderend uit, boys. Gaan we? Kom, we gaan. Ik volg je, Jasper. Diamond zwaard ook. Oké, nice. Let's go. Oké, ik ga hem volgen. Jasper gaat dus de rondleiding geven, oftewel I Can Fight Hacker. Ik heb de chat uitgezet, zodat anders iedereen waarschijnlijk doorheen gaat praten. En dat is natuurlijk niet chill. Maar hij gaat dus een rondleiding geven aan ons in Eritrea. En ja, ik ben heel benieuwd. Eritrea is natuurlijk het landje dat hier heel dichtbij zit. Dus ja, dan kunnen we gewoon even kijken hoe en wat. En Jasper is daar ook lid, dus hij kan gewoon naar binnen. En ja, we zijn hier met een heel leger, dus ik denk niet dat iedereen... Dit moeten we trouwens sowieso... Ja, al deze boys gaan sowieso de video kijken. We moeten sowieso een keer een oorlog doen met z'n allen. Moet je kijken hoe gevaarlijk en eng wij eruit zien met z'n allen. Het is echt gewoon iedereen heeft armor en zo. Let's go, kom. Waar is Jasper? Jasper moet ik volgen. Oké, nice. Daar is Jasper. Zo, Jaap heeft echt een ziek schild en Bora ook al. Oké, let's go. We gaan nu over de grens. We zijn nu in de free world en we zijn nu in Eritrea. En Jasper weet dus waar de opening is. Mensen zeiden ook dat ik dus niet veel Planetcraft speel omdat alle gebouwen door andere mensen gebouwd worden. Klopt. Ik geef dat gewoon toe, dat klopt. Ik heb niet heel veel tijd om 2 à 3 uur per dag Minecraft te spelen. En als ik dat doe, dan ben ik lekker aan het opnemen. Ik kan wel iets in een video gaan bouwen, dat kan ik zeker gaan doen. Het enige soort van probleem is dat... Oh, Jasper is hier bezig met een kanaal trouwens. Het soort van probleem is wel dat ik gewoon niet heel goed kan bouwen. Dus dan wordt het misschien niet heel mooi. En ik heb gewoon bouwers voor mij die alles maken. En ja, ik geef rondleidingen. Ik ga dus misschien ook binnenkort een oorlog doen. Dus we moeten even kijken hoe we dat gaan fixen. In ieder geval gaat Jasper nu een rondleiding geven in Eritrea. Dat is het landje dus dat boven ons ligt. Dus dat is wel interessant dat we een keer kunnen kijken ja, wat hier allemaal aan het maken zijn, wat ze hier allemaal aan het maken zijn. En zij zijn ook veel langer bezig. Oh ja, je kan zwemmen met Swift. Toch? Zwem ik goed? Ik weet niet hoe je moet zwemmen. Waarom weet iedereen hoe je moet zwemmen, behalve ik? Voor mij is dit zwemmen. Is dit zwemmen? Ik weet het niet. Ik weet het niet. Jullie zwemmen allemaal heel ziek. Ik wil jullie nadoen, maar het lukt niet. Oké, we gaan er binnen, jongens. Eritrea. Kom, we gaan alles stelen. Nee, grapje. Dit is een landgenoot ook van ons. Of een bondgenoot van ons. Zo, grote poort, grote poort. Wat zou hier dan zijn? Een herberg. Ik denk dieren. Moet wel opengemaakt worden, dankjewel. Ja, dieren. Ik had gelijk. Oké, kippetjes. Kom, gaan ze doodmaken. Nee, grapje. Kippetjes. Schapen, het lekt een beetje. Koeien en varkens. Oké, nice. We gaan even naar boven kijken. Wat zal hierboven zijn? Oh, hierboven is niet veel. Hierboven is niet veel. We gaan terug. Er is niks. Oké, we gaan Jasper weer volgen. Want hij kent Eritrea natuurlijk het beste van ons allemaal. Want hij is hier ook lid. Oké, wat kunnen we hier nog meer, wat kunnen we hier nog meer vinden? Hij is dus ook lid op Oeganda. Hij is dus lid op Oeganda, op Eritrea en op Ethiopië. En hij heeft het kasteel bij ons gebouwd. Het is gewoon één strijder gewoon. Hij speelt heel veel Minecraft en dat is gewoon heel handig om bij je te hebben. Oké, dit is dus Geren Swords. Oké, nou, we gaan even naar boven. We gaan Jasper volgen. Want wat is hierboven? Ik weet zeker dat Jasper deze toren gemaakt heeft. Want deze lijkt een beetje op de toren van... Of ja, een soort van gebouw van... dit is wel heel vet zeg. Hoppatee, boom. Dit is de free world. Oké, dit is dus de haven. Wauw. Heel ziek. Heel ziek. Heel ziek, heel ziek. Het lijkt een beetje op het kasteel bij ons thuis. En dit is dus weer Eritrea. Dicht, dicht natuurlijk. Er komt niemand er binnen. Dit is een hele grote poort. Daar gaan we ook even doorheen. Nice. En dan gaan we weer volgen. Ik weet zeker dat Jasper dit gemaakt heeft. Want dit is gewoon een beetje hetzelfde soort stijl als ons kasteel. Dat is best wel ziek hoe goed hij in bouwen eigenlijk is.
Dit is wel een mooie muur ook. Met die lichtgevende dingen. Ik vind het best wel vet. Oké, wat is dit? Dit is een mine, denk ik. Oh, heel diep. Gaan we springen? Nee, ik denk niet. Of gaan we er doorheen, Jasper, of niet? Of was dit even om te laten zien? Iedereen wil kijken, Sunny. Iedereen wil even kijken. Oké, waar is Jasper? Waar is Jasper? Oh, hij is er alweer vandoor. Of is dat Jasper niet? Was dat Jasper? Ja, dat was Jasper. Hij is er alweer vandoor. Hij gaat echt mega snel. Voor mij was hij deze kant op, toch, boys? Boys, of ben ik hem nu misgelopen? Oh, nee. We zijn hem kwijt. We zijn verdwaald in Eritrea. Eritrea is wel een kleiner land dan... Oh, hierheen. Oké. Eritrea is wel een kleiner land dan Ethiopië. Dus dat komt wel goed. Ik kan het niet eens openmaken. We zijn de tourgids kwijt. Boys, we zijn de tourgids kwijt. Waar is de tourgids heen? Heeft iemand enig idee waar de tourgids heen is? Niemand heeft een idee waar de tourgids heen is. Ik dacht dat ik hem weg zag lopen. Oh, nee. Onze gids is kwijt. Onze gids is kwijt. Hij kijkt ook niet achterom van... boys, zijn jullie nog? Nee, hij is gewoon omgepeerd. Oh, nee. Oh, nee. Nou, dan kunnen we even bekijken. Ik zal even... Oh, ik kan natuurlijk nu niet counter info doen, want ik heb een chat uitstaan. Oké, dit is een drama. We zijn een soort van verdwaald hier in Eritrea. We zijn verdwaald in Eritrea. Onze gids is er vandoor. Dit is niet al te best. Oké, dan gaan we het maar een beetje zelf uitvinden. Boys, wat is het plan nu? Moeten we nu deze kant op? Ik dacht dat ik hem hierheen zag gaan, maar ik weet het niet zeker. Oh, daar is die. Daar is Jasper. Ah, daar is die. Oké, nice. We hebben hem weer gevonden. De gids is er weer. Let's go. We kunnen er allemaal achteraan. We zijn wel een sterk team zo met z'n allen. Dit zijn allemaal boys dus van Ethiopië. Kjeld zit er al vanaf het begin in. Bora zit er vanaf het begin in. Jaap zit er vanaf het begin in. En dan hebben we Sunny en die zit er niet vanaf het begin in. Hey, logisch. Nee, die zit er wat later in, maar die zit nu ook in de testperiode, maar doet het echt extreem goed. Even kijken, we gaan weer naar boven nu. Oh shoot. Oké, top. Oké, we zitten nu op de muur volgens mij. Oh nee, we zitten niet op de muur. We gaan nu naar het gebied waar allemaal huisjes staan. Wat zou dit dan zijn? Oké, wat is dit? Wat staat erbij? Klein huisje van Jorgan. Kunnen we daarin? Ja, daar kunnen we in. Top. Hey, een boom. Oké, gaaf gemaakt. Dit is gewoon de opslagplaats. Gaan we even naar boven kijken wat hier allemaal is. Weer een boom. Ik vind het wel echt een leuk huisje. Ik vind het een leuk, gaaf huisje. Heel ziek gemaakt. Jorgan was het toch? Het was voor mij Jorgan. Mooi huisje. Oké. Dat is het huisje van Jorgan. Sluit de Jaap op. Je kan nu Jaap gaan opsluiten. Oké, deur dicht. Oh nee. Hey, een broek. Dankjewel, een broek. Dankjewel. Oké, top, we gaan door. Ik had er geen broek aan. Ja, weet je, het is ook zo onbeleefd om een nieuw land binnen te dringen zonder broek aan. Dit is het huisje van Ted's Perfect. Nou ja, dat boeit me ook niet heel veel. Hij denkt ook van, ja, daar wil je toch niet in, Floris. Dit is een Master Kel, dat is nog een huisje. Dit is de farm. Een zieke farm plaatsen. Ja, oké, dat boeit me niet. Ik hoef er niet in. Ik wil gewoon even kijken. Oké, vet. Vet, ik hoef er niet in, hoor. Ik hoef er niet in. Dit is dus de farm. Mooie farm. Hier zijn ze nog iets aan het bouwen. Ik weet niet wat het is. Dit is denk ik de mine. Hij zit al niet echt goed afgeschermd, die mine. Of is er gewoon water hier beneden? Ik durf niet te kijken. Waarschijnlijk is er gewoon water. Oké, nice. Oh. Nee, er is geen water. Oh, ik had hier vol dood kunnen vallen. Ze zouden me zo hard uitleggen als ik dat zou doen. Oké, we moeten deze kant op. Hier zijn ook allemaal nog huisjes. Allemaal een beetje hetzelfde. En hier komen we in een ander gedeelte. Ze hebben echt een mooi pad hier staan. Dat is best wel vet. Maar we volgen Jasper gewoon lekker. Ik zei ook gewoon, maak het niet te lang. Dus daarom gaan we niet elk huisje in. Ja, dit is een bomenfarm, denk ik. En dit is sowieso weer door Jasper gemaakt. Beetje hetzelfde stijl als ons kasteel dus. Ja, ik vind het gewoon heel erg vet. Ik heb mijn mobiel klaarstaan. Ik heb dus de chat uitstaan. Maar mocht er iets belangrijks zijn, dan appt hij mij. En dan kan ik dat gewoon gelijk zien. En dit is dus de poort weer naar buiten. Maar we gaan deze kant op, als het goed is of niet. Dit is de poort. Wat is dit? Dit is een soort van... Dit is wel heel ziek gemaakt, zeg. Ik weet niet precies wat het is. Maar het is wel vet. Oké, kan je hem openmaken? Toppie, Jasper, laat hem lekker open. En nu zitten we in een ander gedeelte. Veel cactussen zie ik. Dit is mijn huisje. Oké, dat is gewoon opslag. Boeit me niet heel veel. Weer zo'n mooi pad door het land. Boys, jullie moeten ook een mooi pad maken door het land. Maak ook een mooi pad door het land. Ik ga eventjes wat eten. Gelukkig wachten de strijders op. Dankjewel, Kjeld. Ik zou eigenlijk gaan ruilen met Kjeld. Maar degene met wie we zouden ruilen, die konden niet. Dus vandaar dat ik dat dus niet heb gedaan. Dat ga ik een andere keer doen met Kjeld. Komt allemaal goed door Kjeld. Niet gestrest. Dit is nog een soort van mine volgens mij. Want hier ben ik al een keer eerder geweest. Maar het ziet er mooi uit. Oké, Jasper, waar gaan we nu heen? Ik volg jou. Wat gaan we doen? Oh, hij moet het kapot maken. Want hij kan er waarschijnlijk anders niet in. Waarschijnlijk hebben ze hem gelokt op die deur. Oké, top.
Wauw. Dit is heel groot. Dit is heel groot. Wat is hier nog meer? Hier kunnen we nergens doorheen. Wat is hier nog meer? Of is dit gewoon een simpel huisje? Oké, dit is gewoon een simpel huisje. Oké, nou, dan gaan we er weer uit. Moet je het weer bouwen waarschijnlijk? Gaat hij dat ook doen of niet? Iedereen eruit, anders word je ingesloten. Kjeld, kom ook eraan. Let's go. En gaat hij... Nee, hij laat het gewoon lekker. Oké, nou, Jasper, was dit alles? Nee, dit is weer iets. Dit zijn gewoon de doorgangen. Oh ja, dit is een berg. Ze hebben een eigen berg aangelegd. Dat weet ik nog, dat dat mij eerder verteld is. Dat is heel ziek. Ze hebben een eigen berg gemaakt. Die hebben ze helemaal uitgegraven. Dit is de vergaderzaal. Hier kunnen we vergaderen. Oké, nice. Even kijken hoor. Zo, de human. Oh, dit is echt niet normaal groot. Oké, dit is dus de vergaderzaal. Zo, de ju. Oké, heel ziek Jasper. Wat kunnen we nog meer zien? Dit was dus de vergaderzaal. Dit is de wietplantage. Oh, laat het de politie maar niet horen, jongens. Laat het de politie maar niet horen. En dit is de berg. Dit is de berg die ze helemaal zelf hebben gebouwd en uitgegraven of zoiets. Ze hebben deze berg in ieder geval zelf gemaakt. En het is gewoon een moeilijk diepe kuil met een mine en zo. Echt heel vet. Echt heel vet. Echt heel vet. Hebben we nu alles gezien of niet? Dit is wel enorm groot, zeg. Zo de ju. Nou, Jasper. Oh, we gaan naar beneden. Oh, we gaan naar beneden. Oké. Ik volg je. Even loeren. Oh nee, Bora is gevallen. Bora, je bent ook echt gek, hè. Wat doe je nou? Oh nee. Hoe gaat hij dit oplossen? Ah, zo. Bora gevallen. Nou, lekker dan, jongens. Lekker dan. Oké, nou, dankjewel voor de rondleiding door Eritrea. Maar als het goed is, gaan we ook nog naar Oeganda. Ik weet niet of we alles al gezien hebben. We volgen gewoon onze tourgids. Jasper, let's go. We volgen hem gewoon en we zien wel hoe en wat. Maar in ieder geval... Oké, iedereen moet er natuurlijk doorheen. Let's go. Nou, dan ben je een goede gids, hoor. Oh, hij gaat een bordje neerzetten. Oké, hij gaat iets typen. Even naar Oeganda. Is goed. We gaan even naar Oeganda. Ik ben toch een beetje gaan knippen. En we zijn nu om eindje aan het lopen richting Oeganda dus. We lopen nu langs Kenia. En Kenia ligt onder ons. En daar is Zuid-Soedan. En daar lopen we nu een beetje langs. En als het goed is zijn we nu aangekomen in Oeganda. Want ik zie dat hij iets kapot maakt hier. En we zijn in Oeganda. Nou, ik ben nog nooit in Oeganda geweest. In Eritrea was ik wel al een keer geweest. Maar Oeganda nog nooit. Dus... Ik weet echt totaal niet de weg. We moeten gewoon Jasper gaan volgen. En die gaat me zeggen hoe en wat. Die gaat me vertellen hoe en wat. Want ik heb echt nul idee waar alles ligt. Jasper, vertel op mij, mijn vriend. Vertel op mij. Ik volg je wel. Kom maar. Oké, die muren zijn nog niet helemaal mooi. Maar misschien is het net nieuw, zeg maar, Oeganda. Of het is heel groot. Ik heb niet eens een idee hoe groot het is. In ieder geval zijn hier sprucebomen. En kijk, daar wordt er gebouwd. Dit is wel een insane grote mijn. Echt, zo'n grote mijn heb ik nog nooit gezien. Wow, wat een grote mijn. Wat een mijn, jongens. Wat een mijn. Dat is echt heel groot. En hé, kijk, dit zijn een andere soort kleurhuisjes. In Kenia zag ik die kleurhuisjes ook. Dat is van een andere soort hout, natuurlijk. En ik vind dat er wel vet uitzien, eigenlijk. Mooi, dat bamboe. Het is weer heel anders dan Eritrea gebouwd. En nu zie je ook dat Jasper hier lid is, maar dat er ook gewoon heel erg andere mensen... van dit soort huisjes. Andere mensen hier ook bouwen. Het zijn allemaal van die kleine huisjes. Dit is een grote toren. Ik weet niet of we daar... Nee, we gaan er niet in. We gaan hem gewoon volgen. Dit is wel weer een beetje het soort van... Dit had ook in Eritrea kunnen staan. Met die donker hout. Wat staat hier? Ik zoek nog één iemand om samen mee te wonen. Stuur mij. Huis... Hé, Jorgan, die zit ook in Eritrea. Kunnen we daar naar binnen? Oh, dan kunnen we niet naar binnen. Maar we kunnen wel zo naar binnen. Kijk, dat is een beetje hetzelfde soort stijl als in Eritrea. Ook een beetje met die bomen. Ik vind hem heel gaaf gelukt, Jorgan. Ik ken je niet, maar ik vind hem wel heel mooi gelukt. Nou, dan gaan we Ike Fighter lekker weer volgen. Oké. Dan gaan we er zo naar buiten. Top. Nou, en nu? Waar gaan we nu heen? Jasper, ik vind het een mooi huisje, maar ik wil nog wel meer zien van Oeganda. Want ik vind het toch... wat is dit nou weer? Het is een soort van gat of zo in de muur. Het is een soort dam of zo, lijkt het net wel. Waar is Jasper? Die moet voor. Het is een soort dam of zo. Heel vet gemaakt. Maar ik weet het niet. Oké, hij gaat weer weg. Nou, dan gaan we ook weer even mee. Ik vind Oeganda nou nog wel een beetje... Ja, het zijn veel huisjes. Maar tot nu toe heb ik nog niet echt iets heel zieks gezien.
Maar misschien is dit wel heel ziek, want dit is wel een hele grote dam. Dit is ook mooi. We moeten echt een mooier pad maken. Oeh, kijk eens aan. Wauw. Dat is wel heel gaaf, zeg. Een zieke dam, inderdaad. Wauw. Hebben ze dit zo uitgegraven? Dat kan echt niet dat ze dit hebben uitgegraven. Oh mijn god. Oh mijn god, dit is heel ziek. Want ik zie daar beneden iets. En daar gaan we als het goed is nu ook heen. Wauw. Dat ziet er heel vet uit. Oké, we moeten Jasper volgen. Ik zag daar beneden licht, iets licht geven. Ik ben heel benieuwd hoe we daar gaan komen. Maar ik denk dat Jasper wel de weg weet hoe we daar komen. Hij zou het vast weten, want ja, dit is zijn land. Dit is ook zijn land. De koning van drie landen. Nou, hij is natuurlijk niet koning bij Ethiopië, maar hij wil wel in de lead. En ik zit even te denken om hem misschien wel in de lead te gooien, want hij is zo actief. Oké, we moeten hier naar beneden, denk ik. Of niet? Moeten we hier naar beneden? Ik denk het wel. Of we moeten hier gewoon langs? Even kijken, wat gaat Jasper doen? Tik, tik ik hem nu zo. Oké, hier is een trappetje. Aha, daarom was al dat hout. Daarvoor was al dat hout. Oké, we gaan even kijken hoor. Waar gaat dit heen? Waar gaat dit heen? Oké, we gaan nu hem volgen. Gaat hier naar beneden. Oké, mooie trap. Dit gaat dus ondergronds. We zijn nu ziek ondergronds. En dan gaan we denk ik naar die dam toe. Want ik zag daar iets licht geven. Oké, kom maar binnen. Trapmaterialen, dat boeit me niet. Oké. Kisten. Oh nee, ik schrok even. Zo, ik schrok oprecht even. Oh, dit is een ondergrondse tunnel. Wat ziek is dit, jongens. Dit is een ondergrondse tunnel richting dus die waterplek. Ik ben heel benieuwd. Hey, kijk, ik loop voorop. Ik ben de snelste, jongens. Volg mij. Kijk hoe vet dit eruit ziet. Wacht. F5. Kijk. Let's go. Volg Donald Trump in de ondergrondse gang. Let's go. Oké, we gaan weer normaal lopen. Even kijken, want we zijn er nu bijna aan het einde. Links gok ik. Ja, links. Oké, nice. Oh, zitten we nu onder water. Hoe ze dit nou weer hebben geflikt. Hoe ze dit hebben gemaakt. Oeganda is wel... Je denkt dat er dus helemaal niks gebouwd is. Een paar huisjes. En dan zie je opeens dit. En dan denk je... Oh mijn god. Dit is insane gewoon. Wauw. Dit is echt heel vet. Dit is echt heel vet, zeg. Oh nee. Oh! Oké, we gaan snel naar boven. Wacht. Je kan met shift kan je snel naar boven. Als het goed is. Je kan helemaal niet met shift snel naar boven. Oh nee, ik ben weer aan het kloten. Oh, je kan nu gewoon met spatie snel naar boven. Oké, nice. Ga ik nu dood zo hier? Dat zal heel triest zijn. Dood in de zeeën van Oeganda. Oh, oh ja. Tof. Overleefd. Nou, we zijn nu buiten. En we gaan weer naar beneden. En dat kan dus met shift heel snel. Oh, ik ga hem volgen hoor. Oh, waar is het gat? Oh, we gaan weer naar boven. Hij loopt nu echt met mij te dollen. En ik weet niet, jongens. Ik weet niet hoe je moet zwemmen. Ik ben nog niet echt de beste zwemmer. Ik ga nu gewoon niet meer naar beneden hoor. Wat is nu het plan, Jasper? Was dit de rondleiding? Of is er nog meer? Is er nog meer? Daar. Oké, ja. Ik weet dus niet hoe je moet zwemmen. Dus ik ga maar gewoon zo. Daar is nog een uitgang. Oh, we hebben een bootje. Heb ik ook een bootje voor mij? Heb je ook een bootje voor mij? Dat zal wel chill zijn. Paas mij maar een boot. Oh, je kan erin zitten. Of niet? Ja. Pas mij maar een boot. Dan gaan we naar de land. En dan gaan we lekker chillen. In een bootje bij Jasper. Let's go. Kijk, daar zijn we aangekomen. Nou. Wat een luxe. Boot is wel weg. En dan een meneer. Oh, dat is zelf gedaan, denk ik. Oh jee, wat is dit? Hier zijn we nog niet geweest. Iedereen even komen. Waar is de rest? Ik heb geen idee waar de rest is. Oh, daar komen ze. Daar is Jaap. Met zijn schild. En dan missen we alleen nog Sunny. Waar is Sunny? Oh, hij is dicht. Oké, Sunny is er niet. Nee, hoeft niet. Nee. Ik wil even kijken of Sunny eraan kwam. Oké, even kijken. Wat is hier? Dit gaat gewoon omhoog. Woep. Of moeten we naar de andere kant toe? Nee, we moeten omhoog. Oké. En dan zijn we weer hier uitgekomen. Nou, Jasper, ik denk dat dit hem was. Ben ik weer? Ik was te vroeg geëindigd, want ze hadden allemaal nog een cadeau voor mij. Of in ieder geval, Jasper had nog een cadeau. En ik ga even kijken wat het dan is. Het ligt in deze kist. Het cadeau ligt in deze kist. En ik ben echt heel benieuwd wat dit cadeau is. Wij gaan even kijken. 3, 2, 1. Oh mijn god. Een legend. Blue Sword. Een official Planetcraft item. Soulbound item. Til 6, 7, 2019. Dus tot morgen is dat. Maar daar hebben we eventjes dit zwaard. Oh mijn god, jongens. Wow, wat lijk ik heel vet.
Dit is heel ziek. Dat was het zwaard dat hij de hele tijd vast had. Let's go. Nou, ik kan er nu niet echt iemand mee slaan natuurlijk. Maar dat was dus de cadeau dat Jasper nog wou geven. En oh, komt er nog meer cadeaus? Komt er niet nog meer cadeaus? Ik voel me al genoeg verwend. Barbarian Boots. Unbreaking 1. Official, deze is nog 3 dagen. Oké, die gaan we ook even pakken. Hoppatee. Schoentjes aan. Nou, zie ik er mooi uit of zie ik er mooi uit? Even kijken hoor. Ik zie er... Oh, dan moet ik het zwaard hebben. Let's go. Heel ziek, zie ik eruit. Ik ga sowieso nog met David een keer een craft battle doen. Dat ik zelf deze dingetjes ook kan. En nog het schild. En nog het schild. Nou. F5. Eventjes hurken. Hoppatee. Enorm vet, jongens. Oh nee, ik heb... Doe je wat te turnen on sticky... Dat was niet de bedoeling. Jongens, ik hoop jullie genoten hebben van de video. Ik wou dit toch even laten zien. En dan gaan we hierbij de video eindigen. Er zit voor de rest niks meer in. Jongens, hoop jullie genoten van de video. Bedankt dus voor de rondleiding en cadeaus. Ik zie jullie nog in de video. En tot dan, mensen.